Goedemiddag. Ik heb het gehaald. Ik ben in de Pyreneeën. Ik heb lekker geslapen. Ik heb alles wat ik nodig heb. Kaart, waterfilter, eten voor 7 dagen en gear. Het is tijd om de mountains in te gaan. Ik ben een klein beetje scary, een klein beetje bang. Maar ik heb er vooral heel veel zin in. Ik ben gefocust en ben er klaar voor. Een 7 dagen solo rijden. Ben ik dat ik deze prachtige plek gewoon helemaal voor mezelf heb. Ik moet het smalen, mijn vingers. Ik ben ook nog lekker stuw aan het maken. Eten, dat eet ik een beetje elke dag, bonenstuw. Ondertussen zit de powerbank in de solar charger, dankjewel Thijs. En de gear zit gerust weer te wachten tot we verder gaan. Precies op mijn pad. Ik moet er langs. Fuck it. Ik snap nu ook waarom die condor hier is. Hier ligt gewoon een vette karkas van een beest. Op de trail. Het stinkt echt heel erg. Ik vind het best wel spannend. Ik kan echt nergens heen. Meestal zijn er meer. Oké. Volgens mij ben ik er voorbij. Op een pas. Dit is zeg maar de tweede pas die ik nu heb gemaakt. Gisteren eentje en vandaag. Deze is ongeveer even hoog. Ook 2500 meter. En ik zal niet liegen. Ik was wel even bang. Want ik moest weer net iets te steil klimmen. En ik moest ook een soort van... het zijn niet echt gletsjers. Het zijn meer een soort van plakken sneeuw. Je kan niet zien wat eronder zit. Maar ja, dan moet je dan oversteken. En bij nader inzien voelt het heel veilig allemaal. Zeg maar als je er overheen loopt. Alleen gewoon, je kan het gewoon niet zien. Dus het is bij voorbaat niet veilig. Dus het is precies wat ik hoopte dat ik niet zou tegenkomen. Maar helaas moet ik toch echt oversteken hier. Pijnlijk. Heel erg lang. Glad that's fucking over. Ondertussen is deze bergafwaarts route echt practically impossible. Oh ja, remind me om de volgende keer wel stokken te kopen. Maar het is wel handig.
wat ik me nu pas realiseer, dat ik in Spanje ben. Ik ben de grens overgestoken. Spanje! Ik ben weer op een pas. Dag 3. Weer hele ijle lucht. En spectaculair uitzicht. Ik kom daar vandaan. Ik ga nu daar ergens campen. Ik zat er net helemaal doorheen. Het was echt bijna een verticale klim. Dat was echt niet te doen. Ik zat gewoon keihard te schreeuwen. Ah! Kom op! Fucking hell. Ik voelde helemaal emoties opkomen. Het is echt heftig. Ah. Oh. Maar, fuck yeah, I made it. Er voelt niks zo goed als een bergklimmen. Not your everyday hiking trail. Gletscher surfing. Klaar. Ik had dus al gelezen over de legendarische stormen van de Pyreneeën. En volgens mij zit ik er nu middenin. En het is toch best wel eng als je in één keer zo'n keire klapper hoort. Vlak naast je. Oké. Ik ben officieel fucking bang. Ik weet niet zo goed wat ik moet doen. Ik zit gewoon in een onweerstorm. Fuck it, ik ga shelter zitten. Ah, oh, fucking god. Ah. Oké, volgens mij is het een beetje uit dit dal. Ik maak nog wel heel veel lawaai, maar volgens mij is het een beetje voorbij. Ik ga weer uit het burrow. Echt een fucking half uur ingezeten. Holy shit. Er is nog eens een storm. Ik leef nog. Dankjewel, Mr. Rock. Jij ook. Ik ga weer verder. Na 3 dagen regen word ik ineens wakker met een zonnetje. Oh, wat lekker. Word ik achtervolgd door blauwe schapen. Shit, ik heb mijn zoon verbrand. No. Het enige paar sokken die ik heb. Ik mis de lonely man. Get by the fire. All by himself. Wat zei je?
poeder zo, een beetje komijnpoeder. Oh, wat lekker komijnpoeder. Waarom praat niemand met mij? Waarom wil niemand met mij praten? Die berg krijgt mij echt niet kapot hoor. Ik krijg me echt niet kapot. Ik wil ze. Het is echt bizar hoe comfortabel je je kan voelen op zo'n enge plek als dit. Boven op een berg, slecht weer, sneeuw en steen. Maar het is gewoon prima. Nou. Dat was hem dan. 7 dagen solo hike in de Hoge Pyreneeën. Het was super vet. Ik heb alleen nog maar veel meer liefde gekregen voor de natuur. Ik ben wel echt kapot. Maar alles is gelukkig goed gegaan. 4 dagen regen, 3 dagen zonneschijn. Met mijn mind ging ook alles goed gelukkig. En het is toch wel wat als je het met je eigen gedachten opgeschreven zit. Maar het ging best wel... Best wel makkelijk af eigenlijk, gelukkig. Grootste realisatie. Freedom. Zit niet in geld. Werk, status. Waar je bent of hoe je leeft. Maar alleen maar hier. Je perceptie van het leven. En hoe je het allemaal beleeft en meemaakt. Ook niet hoe je eruit ziet of hoe oud je bent. Het gaat alleen maar hoe je het meemaakt. Dat is een hele fijne, chille gedachte. Dus ja, dus dat. Anyway, ik hoop op veel meer volgende hikes. Het gaat vast wel gebeuren. Ik heb de keer. Ik zou zeggen, peace out. Thanks for watching.